In deze aflevering van Love and Care voor Dutch Car Restorers gaan we naar Wezepen. En in Wezepen zit het bedrijf van Bas Jansen, de derde generatie, helemaal gespecialiseerd in de restauratie van klassiekers en oldtimers. En dan met name het plaatwerk. Ah, daar ben je. Bas Jansen. Klopt. Wat leuk om je te ontmoeten. Carlo, welkom in ons bedrijf. Dank je. En je wou wat weten over plaatwerk. Nou, ik had begrepen dat ik daarvoor bij jou aan het goede adres ben. Daar ben je. Wat leuk. Zal ik eens wat laten zien? Ja. Zijn we net mee begonnen. We staan bij Mercedes Pagode. En die zijn we nu de oude kit aan het verwijderen. Deze komt net bij jou binnen. Deze komt net binnen. Die hebben we vorige week de technische gedeelte eronder uitgeschroefd en afgeschroefd en uitgeschroefd. De motor eruit. En nu gaan we met plaatwerk beginnen. Eigenlijk onze pas. Is dit wat ze een totaalrestauratie noemen? Ja. Echt van bottom-up helemaal? Totale restauratie. Techniek en zo. Niet, of... Ja, dat doen wij ook. En heel veel in samenwerking met mede DCR-leden. Die bijvoorbeeld de motor reviseert of de assen reviseren. We doen dat ook zelf. Maar als er specialisten zijn, zoek ik die er graag bij. Maar als je Bas Jansen zegt, zeg je plaatwerk. Wij zijn de plaatwerkers. Ja. Hey. Dit is van een hele andere orde, hè? Dat kun je wel zeggen, ja. Er zit toch gauw, denk ik, een jaartje of 50 verschil tussen. Ja, dit is 1930. American Le France. Ja, stalen motorkap, handgemaakt. Hier ben je klaar mee, of niet? Of wat? Nee, daar zijn we eigenlijk net aan begonnen. Dus gaan we nu ook weer de schermen maken. Maar die zijn van hele andere orde natuurlijk als van de Mercedes. Want dit is gewoon echt helemaal nieuw. Dit is helemaal nieuw. Je kan naar de fabrikant bellen, maar A bestaat die niet meer en B heeft die spatborden niet meer. Nee, dus die moet je nabouwen. Die maken we na. Ja, auto is gevonden in Amerika, hier naartoe gehaald. En nou moeten wij mogen er weer een mooie auto van maken. Elk deeltje moet door onze handen en begint allemaal met een vlakke plaat. Kijk. Hier gaat het om. Ja. De warme lucht moet eruit. En daarvoor hebben we natuurlijk de louvres gemaakt. Zonder die louvres zou die binnenkort een keer warm draaien. Warm draaien, ja. Een 8 liter motor was toen nog niet zo efficiënt. 8 liter? Ja, 8 liter. 8 liter. American La France. Ik ken het merk van brandweerauto's en zo. Maar... Klopt, maar ze maakt ook speedsters om een stukje reclame voor de brandweerauto te maken. Ah, oké. Okay. Dus ze racen er ook mee. Ja, 356. Prachtig, bijna klaar. Ik zag hier nog iets grijs staan. Ja, een eend. De eigenaar staat erbij. Hi, jongen, hi. Ja, we hoeven niet net te doen of we elkaar niet kennen. Nee, we kennen elkaar heel goed natuurlijk. Ja. Maar we staan hier bij een auto. Ja. Althans, ja, als je de bandjes ziet, zou je denken, het is een fiets. Het is een vorm van auto. Maar hoezo sta jij met deze auto bij Bas Jansen? Ik heb een Riley, de Gamecock. En die is in onderhoud gewoon bij de pre-war specialist uiteraard. En ik kwam op een gegeven moment die eend en die was roestbruin, geverfd. En ik belde Bas op en ik zei, joh, weet je, zou jij dat ding voor mij kunnen restaureren? En het is een 66er Azam, best een speciaal ding. De prijzen gaan omhoog, zo heb ik dan mijn vrouw verkocht ook. Ja. Dus ja. Het is het waard om het te doen. Jouw vrouw geloofde jou totdat ze dit filmpje ziet. Ja, dat denk ik ook. Ja. Maar dat is niet erg, want hij wordt straks weer helemaal... Hij is in zijn originele kleur, AC118. Jij noemt dat... Komokeurzakkenkleur. Ja. De wieltjes gestraald en opgemaakt in de originele kleur. Ik word er gebeld van, welke kleur wielen wil je? Ik zei, nou, dat is dat kleurnummer, die code. Ja, maar eigenlijk is dat. Ik zei, nee, maar ik vind dit mooier. Dus dat is... Het is ook een beetje het spel van hoe gaan we het nou doen. En dat is het lekkere. Dat we het zijn korte lijnen, overleg, je krijgt foto's toegestuurd, je weet wat er gebeurt. Echt top. Om een of andere reden is emotie toch kan een hele dure hobby zijn, hè? Gelukkig wel. Daar zijn gewoon nog steeds liefhebbers voor. Ja. En gelukkig hebben die mensen dan toch een paar centjes voor over. En meer als de waarde van de auto, denk ik. Maar toch gebeurt het inderdaad. Dat zit hem in jeugdsentiment, dat zit hem in... Vroeger in de straat stond er een. Ik heb erin leren rijden toen ik 16 was. Met de trompetschakeling. Dat raak je dus nooit bekijken. Ketsing! Daar had hij weer de kassa. Nee, maar weet je... Het maakt niet uit. Uiteindelijk is de pijn even van het betalen... Weeg niet op tegen de lol die je hebt van het ding straks. En als ik buiten kom straks, ik heb hem zelf gedemonteerd, ik ga hem zelf weer opbouwen. Bas heeft het spuitwerk prachtig gedaan, de deuren zijn mooi en het hoeft helemaal niet strak, want het is een eend. Maar er staat straks wel, als ik naar buiten loop, denk ik, oh, wat een mooie eend. En het is jouw eend. En het is mijn eend. Heel mooi, apart. Fiatje. Ja, Fiat Balila. Ja, ben blij dat ik hem herken, want je zou hem bijna niet herkennen. En dan zie ik hier hout.
Laat maar rijden, dat is voor de pasvorm. Nee. Dit blijft. Dus vroeger gebruikten ze ook echt dat hout. Dus dit is niet de mal, dit blijft erin. Dus als je zo'n auto koopt, en vermoedelijk dan veel meer modellen nog, dan is die voor een deel van hout? Ja, zeker. Zeker jaren 20 en 30 auto's. Daar zat ontzettend veel hout in. Dus we zijn ook een halve timmerman. Dat hoort ook bij ons plaatwerk. Dus we hebben een heel breed palet aan mannen die hier werk doen. Jij hebt niks aan mensen die zo van de autotechnische school komen, zou ik maar zeggen. Nee. Dat is voor die hebben geen idee wat een carburateur is en een bobine. Dus daar hebben we niks aan. Laat staan een houten deur. Dan krijgen we allemaal dezelfde vragen van, goh, is dit de mal? Ja, dan moet ik dat elke week... krijg je de vragen die ik stel. Je zal het hebben. Ja. Hey, en dit wordt hier dan overheen geplaatst als het helemaal... Ja. Het voelt ook aan alsof het... Het is hij krijgt de stevigheid van zijn van het hout. Ja. En daarom gebruikt ze ook hout. Dat maakt het natuurlijk heel sterk. Het weegt helemaal niks, hè? Nee, aluminium. We zijn dus bij een bedrijf dat binnen de DCR geldt als een topbedrijf als het gaat om plaatwerk. Maar daar wordt dus heel veel hout gebruikt. Daar wordt ook heel veel hout gebruikt, ja. Heel bijzonder. Dank je wel voor de rondleiding. Graag gedaan. En respect voor alles wat met plaatwerken te maken heeft. En zelfs houten frames. Ik heb een hoop geleerd. Dank je wel. Alsjeblieft.